De boeren van de Biltdieken vinden dat haar bedrijfsviering net leien maar onder de status beschermd dorpsgezicht. Ze zijn ommers al eeuwen de economische motor van de regio. Het grote bezwaar is dat het momenteel met het huidige bestemmingsplan, daar kennen we wel met u de voeten. En de beschermde status die is ook gebaseerd op het huidige bestemmingsplan. Maar wij willen ons als bedrijven ook de komende tientallen jaren verder ontwikkelen kunnen. En dan moet je niet de hindernis hebben van iets wat op enig moment afgesproken is. Wanneer ga je iets beperken? Is dat bij de aanleg van de oude dik in 1505 of van de nieuwe dik in 1600? Is dat nou in 2015? Nee, wij gaan ervoor om ons blijvend ontwikkelen te kunnen. Wat is bij je het belangrijkste argument om die status erop te wollen? Het is een prachtig mooi gebied. Een uniekste gebied in Nederland, in Friesland. En voor het beeld. En daar mogen we maken ook rust op wezen, vinden wij. Maar het al 4 jaar in beschermd dorpsgezicht status gewoon. En waarom zou dat nou dan moeten? Ja, dat wil de minister graag. En wij zijn van, daar gaan we net in. Omdat wij weten, en dat we eerst natuurlijk een belangrijk item voor de boeren, maar ook voor ons. We moeten beslist net beperkt worden in onze rondelijke uitbreidingen als de boeren dat willen. En we weten dat dat nou net aan de orde is. En daarom zeggen wij van nou, dan is het nationaal belang. En daar ben we grutsk op, dat vinden we mooi en dat willen we graag zo houden. Even voor de duidelijkheid, je bent net op toerisme in. Helemaal niet. Maar als je toerisme ontwikkelen willen, moet het niet ten koste gaan van de hoofdpijler van dit gebied. En dat is de akkerbouw. En de akkerbouw willen wij, zoals het ook de vorige 4 eeuwen zich ontwikkelen kon, willen we dat ook in de volgende 4 eeuwen en nog wel langer willen we dat ontwikkelen kunnen. En willen we niet bon wezen aan het moment 2015 dat je dan hekken naar beneden zetten en dat je denkt dat de wereld niet meer verder hoeft te ontwikkelen. Als het de Biltdiekboeren net slagen om de status kwijt te rijden en toch een hark zit, dan stappen ze naar de rechter.